Mattie en ik staan bij Auke-Jan en bij Age. En we zijn dus in Burgum. Maar Auke-Jan, ik kijk naar wat er hier kan en wat er hier ongetwijfeld gebeuren gaat. En ik denk, dit is Friesland op zijn best, of niet dan? Ja, klopt. Het is een hele Friese sport. En het is natuurlijk superleuk dat jullie dat vandaag gaan proberen. Ja, hoe spannend is het nog wat er in die envelop zit? Ik zou zeggen, het is slechts ter bevestiging. Ik zou gaan, maak hem maar open. Jullie gaan met jullie teams 4 hebben. Waar het normaal om de verste afstand draait, gaan we nu kijken of jullie überhaupt de overkant weten te halen. Zonder nat pak. Welk team krijgt de meeste mensen droog over de lijn? We spelen best out of 5, volgens het penalty shootout principe. Succes! Ah, geweldig! Hey, en lekker dat we het niet zelf hoeven te doen, want er zijn dus 6 Friezen opgetrommeld. Komen jullie er ook maar even bij, want ja, jullie moeten het dus samen met ons gaan doen. In mijn team, volledig in het blauw gekleurd, hebben wij Linda, Tjitse. Danielle, Jolien, Ingrid en Richard. En mag ik ook nog even, want we zitten hier namelijk niet alleen, er zijn heel veel supporters. Berghem, laat je horen! Woe! In 3, 2, 1. Daar gaat Jolien. Ze belooft, ze gaat rennen. Het is eigenlijk stiekem best wel spannend. Oh nee, oh ze valt in het water. Tjitse zet af, Tjitse rent, gaat met flinke snelheid, pakt de bal hoog vast en weet de overkant glansrijk te behalen. Het eerste punt voor Team Marieke is binnen. Iedereen is gereed voor de sprong van Marieke Elzinga. Het is even goed om te zeggen en er zit geen vals sentiment bij. Marieke vindt het een beetje spannend. Ja, ik vind het hartstikke spannend. Ik vind het echt heel erg spannend. 3, 2, 1. En daar gaat ze, Menno. Ze neemt een aanloopje richting de stok. Ze duikt in de stok, ze kruipt omhoog en ze valt terug. Ze valt terug. Dit belooft niet heel veel goeds voor het vervolg. Maar ze gaat het nog een keer proberen. Yo! En dan gaat Marieke voor een tweede poging richting de stok. Ze klimt erin en ik denk dat zij de overkant haalt. Ze heeft de overkant gehaald. Menno, ze heeft de overkant gehaald. En best wel ruim ook. Ja, het is gelukt. Na een valse poging is het me gelukt. Ja, nu wil ik Mattie zien. Nu moet Mattie dit punt pakken. Als hij dit punt niet pakt, dan kan ik de eerste vlag gaan hijsen. Ik ga naar hem toe. Als hij deze sprong goed heeft, dan zit hij nog in de game. Gaat het hier mis? Ja, dan heb ik gewonnen en kan ik hier een vlag gaan hijsen hier in het prachtige Burgum. Mattie, ik ga je niet nodeloos lang laten wachten en Nederland ook niet. We gaan aftellen met het hele publiek en dan mag je gaan. 3, 2, 1, go! En hij zet af, hij maakt snelheid en hij gaat richting de overkant en hij haalt het. Maar het is nog niet, het is dus nog niet te slecht. En bij mij staat nu Tjitse klaar. Go! Hij neemt een gigantische aanloop, hij springt geweldig af en hij komt over. En dat betekent dat mijn eerste vlag, Mattie versus Marieke, gehesen kan worden. Mattie versus Marieke. Wie help jij aan de overwinning?